Maar we gaan het spel nu even uitleggen. Ik stel een vraag. Even uw geheugen opfrissen. Vorig jaar hebben we u beloofd te laten weten hoe het de winnaars is vergaan van het spel Boer zoekt vrouw. Ja, de eerste prijs, dat is een voetreis naar Lutjegast. En geef ze een hartelijk applaus. Roosje en Guus gaan een voetreis maken naar Lutjegast. En we horen volgend jaar hoe het is verlopen. Ah, dat gooi ik mijn kinderen van wie, die wonen hier ook niet. We zijn er wel zo'n even stop. Ik heb zo'n last van de rug. Is zo? Oh, natuurlijk. Zo, we hebben de tiet, ja. We hebben de... We hebben al een heel stuk lopen hoor. Ja. Dat is me Nee, wel zeker. wandel. Ja, ja, maar ja, man. goed. Is die boerderij een beetje dicht in de buurt? Nou, het is nooit zo ver meer, hè. Nee? En moest nog gewoon dat al het land was hier zucht, hè. Dat is allemaal van mij. Dat meest. Ja. En nou, koeien en zo en schapen. koeien, ik heb de koeien op de stal. En schapen, die bleven altijd lopen met de wei. Zwinters, dat mocht helemaal niks doen. Dan is de schapje wel opdrogen zeker? Dan moest u wel overheen. Dan liep hij wel gezellig. Jazeker man, geweldig wordt dat, Nou, zullen we weer geweldig. verder We gaan? gaan weer We verder. We zijn Kreeg er ook nog wel zin niet. aan een kopje koffie zo lijkt zo maar. Nou, Dan ik nog ook. maar doen. Dat is zeker wel Viagra. Viagra, die heb ik niet in euro, maar... Oh, deze guy. Zo komt het toch wel af. Ja, goedenavond dames en heren. Hier is Rolinda de Mol voor BNR in Lutjegast. Bent u ook zo benieuwd hoe het ze vergaan is? Ze zijn zo enthousiast en blij op pad gegaan. Volgens mij is het een heel gelukkig paar geworden. Bent u ook zo benieuwd? Nou, ik heb hier het adres, dus we gaan ze opzoeken. Nou, ik denk dat we er nu wel zijn. Dit is de boerderij. Hier gaan we eens even kijken. Ik denk dat ik wat hoor. Ik denk dat ze hier zijn. Het klinkt niet goed. Hij stort je zo wat in, man. Komt er nog Maar het is een drama hier. Dus kijk, man, ik zit zo'n enkels in die stroef van die ene koe. Man. Koeien? Ja. Eén koe. Oh, dus kijk, Instort. En die ene koe, Wat ga je Houd niet? toch Wat ga je nou doen? wat ik ga Ja, doen, ja. ik heb die wel gezien met jou. Oh, dat mooiste nou. Echt wel. Is me Ja, die de kunnen wij- wereld beloofd. En wat, Ja. wat is... Oh, moest eens Het dak ligt, zit nooit kijk een raam in. Geweldig. Ach, maar geweldig. Frisse Kijk eens lucht. rond, dat is niet van jou. Nee, die alles. bouwval hier is van jou. Alles met is één van mij. koe. Er Het is is toch- een drama, man. Zeg, Maar- is toch over de stroot, dan kou die schier ook hoor. Ik weet niet Ach, als het waait, man, maar, nou zo op. ach, stond dat niet erop. Man, het is... Ja, Oh, maar gauw weer. ach, het is toch niet te geloven. Ja, dat doe ik ook zeker wel. Het is ook nooit goud wat je doet. Het is ook Alleen een nooit beetje goud. op de bank liggen en Oh, verder op de niks. bank liggen. Ja, niks. Zo. Gaan we een beetje schoonmaken, maar verder dus toch niks. Het beste maar weer. Ja, het beste maar Och, weer. god, heb mijn lippenstift ook nog vergeten. Kijk nog weer naar die kerel toe. Waar is nou Ach, weer? rot toch op, kerel. Ik ben mijn lippenstift vergeten. Hé, moest dat trillapper er ook metnemen, maar die is nou niet meer nodig. Nou, die Niet zal meer ik nooit. ook wel meenemen. Heb je er weer nooit Daar heb meer ik meer aan als aan jou. Red die er maar. Man, dat is